van grote en kleine, op zoek naar een pieterpeuterig klein plekje. Hoe heet jij? Kiezel. Kiezel? Dat is toch geen naam voor een meisje? Tuurlijk wel. Oké. Is ze dood, mama? Ja, al lang. Oh, oké. Dat wist ik niet. Zie je wel? Je was het vergeten. Arme mama. Ervaring. Een heleboel doden. Overal. Jullie die hier leven, jullie kunnen je niet voorstellen hoe dat eruit ziet, hè? Zulke dingen moet je bij de eerste ontmoeting toch niet zeggen. Je weet maar nooit. Met mensen die je niet kent moet je leuke woorden gebruiken en ze mooie verhalen vertellen. Dat was het. Dit is het verhaal van een Winter, lente, zomer, herfst, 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 winter, lente. Kiezel, kiezel, kiezel. Goed zo, kiezel, kiezel. Kiezel, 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 kiezel. Steen, goed zo. Ah! Kijk. Mama? Oh, heb je mij herkend? Ja. Maar bent u niet dood? Jawel, ik ben dood. 90, 998, 999, 1000! We zijn er. Wat? Van stenen krijg je vogels, van vogels krijg je ideeën, van ideeën krijg je hoeden, van hoeden krijg je onweer. Oh ja? Kiezelsteen, kiezelsteen, maar aan me heen.